Wil jij weten hoe je deze Limburgse blueberry muffins maakt met topping? Ik laat je vandaag zien in 2 stappen. We beginnen met stap 1. Dit heb je ervoor nodig. 160 gram gesmolten roomboter, 260 gram suiker, 3 eitjes, 1 theelepel vanille-extract, 100 ml volle melk, 300 gram zelfrijzend bakmeel, een snufje zout, 200 gram witte chocolade en 300 stuks Limburgse blauwe bessen. 299 bedoel ik nu. We beginnen met het beslag met de boter, suiker en de vanille-extract. Dit doen we ongeveer 10 seconden mixen. Best kort. 3 eitjes, al roerend toevoegen. En het laatste eitje. Meng, meng, meng. Nu gaan we de melk en de bloem toevoegen. En een snufje zout. Dit gaan we 1 minuut mixen op standje tranquilo. Checken. Wauw, hier doen we het voor. En als laatste de Limburgse blauwe bessen en de witte chocolade mengen. En dan gaan we de muffins vullen. Hier gebruik ik een ijstang voor. Ploep, ploep, ploep. 20 minuutjes, 200 graden. Tijd voor stap 2. De topping. En daarvoor heb je nodig 250 gram mascarpone, 150 ml slagroom en een lijntje suiker. Dit gaan we een half minuutje mixen tot het mooi luchtig en romig is. Klaar. Wauw. Deze laten we eventjes afkoelen en dan kan de topping erop. Limburgse bosbessen met Italiaanse mascarpone. Oeh, tjaka! En als allerlaatste doen we er nog wat chocoladestokjes op om het helemaal af te maken. Dat is net een cadeautje. Oh, ik ben benieuwd wat Stichter van bakt.